Welkom bij Earth Matters TV. Dit is het nieuwe programma Kruid in het Zonnetje. En ik sta hier met Saskia Nieboer. Saskia Nieboer die heeft al 33 jaar lesgegeven in de kruiden, wat je er allemaal mee kan en de werkingen. En daarvoor heeft ze al 4 jaar les gehad daarin. Dus daar gaan we graag wat kennis van nemen. Waar staan we op dit moment, Saskia? Nou, dit is de tuin van de Wiershoek, stadsboerderij de Wiershoek. En hier werken elke dag een heleboel vrijwilligers die zorgen dat het zo'n prachtige tuin is. En hier groeien allerlei leuke planten en kruiden en daar willen we jullie wat meer over laten zien. Waar gaan we als eerste naartoe? Naar het Sint-Janskruid. En dat is een plant die bloeit rond de zonnewende, de zomerzonnewende. Als de zon op haar hoogst staat en als het extra mooi weer is, dan gaat die open en dan zullen jullie zo zien, die plant is ook helemaal verbonden met de zon. Nou, als je kruiden gaat plukken, hier staan we bijvoorbeeld bij de goudsbloem, dan is het zo, je moet ze echt bedanken. Het zijn levende wezens en je kunt eigenlijk niet zomaar iets pakken. Het is altijd een soort interactie. En soms is het ook zo dat ze echt roepen van, en nu moet het gebeuren, want dan gaat het bijna regenen bijvoorbeeld. Dus dan is het echt tijd om ze te plukken, maar het is goed om ze te bedanken en er zijn allerlei manieren voor. Indianen die leggen bijvoorbeeld een beetje tabak bij de plant om wat voeding terug te geven of maismeel. Ik heb helemaal niks met tabak en ik heb ook niks met maismeel, dus dat was voor mij niet zo'n goede oplossing. Wat je ook kunt doen is bijvoorbeeld een haar uittrekken, er zitten mineralen in en dan geef je die aan de plant. Of ik heb ook wel eens iemand, een cursist gehad, die spuugde erbij en die zei nou ik geef allerlei mineralen uit mijn speeksel. En wat ik zelf doe is ik zing een lied voor die plant. En dat is dan ook een soort mantra en dan bedank ik die plant. En het is wel zo dat planten het meestal wel oké vinden zo om gebruikt te worden als geneeskruid. Want voor hun is het ook een soort tweede leven. Anders zouden ze nu gewoon uitbloeien. En nu worden ze misschien nog olie of tinctuur. Dan gaan ze nog mensen helpen. Dus het is ook een soort van wisselwerking die je dan hebt met de plant. En wat verder belangrijk is, is om de koningen, de allermooiste, altijd te laten staan, want die zorgen voor de voortplanting. En ook om te zorgen dat als je klaar bent met plukken, dat niemand dat eigenlijk kan zien dat jij er geweest bent. Dus dat het gewoon niet iemand denkt van nou Saskia is hier geweest, alles is kaal. He, dat zou zonde zijn voor de plant en ook voor de mensen die er verder nog naar kijken. Nou, dit is nou Sint-Janskruid. Misschien heb je het wel eens gezien. En Sint-Janskruid heeft een heel bijzonder geheim. Dit zijn de bloemen. Deze is al bijna uitgebloeid. Maar je ziet het misschien wel, ze bloeien echt recht omhoog als een soort zonnetjes. En vroeger heette deze plant ook zonnestafje. Hij is pas later veranderd van naam toen de christenen kwamen. En die hadden zoiets van, dat kan niet, dat mensen de zon vereren. We maken er Johannes de Doper van. Kijk, en het bijzondere is, dit is een knopje. Als ik dat knopje pak en ik maak het fijn tussen mijn vingers, zie je dat? Krijg je dus echt helemaal paarse vingers. Dus wat hier gebeurt is eigenlijk dat er sap uit die plant komt en dat is donkerrood sap. En dat zit vol met zonnekracht. Dus het is letterlijk, is de hele plant een zonneplant, een zonnebruid. Er waren meerdere planten zo gewijd aan de zon, bijvoorbeeld kamille en goudsbloemen, maar de liefjes ook. En die lijken ook allemaal zelf al op een zonnetje en die worden dus ook verbonden met de zonnekracht. Dus die kunnen ze ook geven aan mensen, want je denkt misschien, ja wat moeten we ermee? Maar Sint-Janskruid, daar zit gewoon heel veel levenslust en plezier in, dat zie je misschien ook wel. Hij groeit kaarsrecht op. Dus hij helpt ons ook om weer rechtop te komen. Zeker in tijden dat je je een beetje geknakt of gebogen voelt. Dat je denkt, nou, ik kan wel wat steun gebruiken. Nou, dan heb je die prachtige gele kleur. Dat hele zonnegeel. Wat ook letterlijk een beetje zonnekracht in het lichaam brengt. En hij wordt dus vaak gebruikt bij depressie. En daar is ook heel veel wetenschappelijk onderzoek naar gedaan hoor. Dus het is beslist niet zo dat het alleen maar een soort van idee is van mensen. Maar er zitten echt stoffen in die in het lichaam zorgen dat er weer een beetje, hoe moet je het zeggen, een beetje licht in het lichaam komt.
tegen zware gevoelens, zware tijden. Je kunt er thee van drinken, dan zou je gewoon deze hele topjes moeten plukken. Wat je ook kunt doen is, dat gaat dan alleen om de bloemetjes, die leg je in olie, in olijfolie trouwens. Dus dat moet olijfolie zijn. En olijfolie samen met Sint-Janskruid, dat wordt donkerrode olie. Echt, je weet niet wat je ziet, het is net een robijn. En die olie die geeft ook heel veel warmte en zonnekracht aan het lichaam. Bijvoorbeeld als mensen moeite hebben om op aarde te zijn, dat ze zoiets hebben van ik kan maar niet landen. En ook voor kinderen, dat zijn vaak een beetje dromerige kinderen die eigenlijk denken wat doe ik hier. Die hebben heel veel baat bij Sint-Janskruid olie. En ik ga er eentje plukken om het nog even te laten zien. Die olie die doe je dan op de voetzolen of je masseert de hele voeten ermee en ook de onderbuik. En dat zijn nogal eens kinderen die in bed plassen en die daardoor ook bewuster worden van hé, ik hoef eigenlijk niet meer in bed te plassen, ik ben wat meer op de wereld weer. Tja, het is een heel fascinerende plant, want hij past ook bij blaasontsteking. En misschien kennen jullie blaasontsteking. Meestal als je blaasontsteking krijgt, dan ben je een beetje geknakt. En je ik-gevoel is een beetje weg. Je voelt je een beetje alsof de grond onder je is weggeslagen. En die Sint-Janskruid, die herstelt weer de verbinding met de hemel en de aarde. Is dat bijvoorbeeld complementair aan cranberries gebruiken? Je kunt dat zeker tegelijk doen. Ja hoor. En verder maakt die plant ook overgevoelig voor zonlicht. Als je er dus je lichaam mee masseert, moet je niet met je huid daarna in de zon gaan. En je kunt beter ook niet, als je een theekuur doet, gaan zonnebaden of zo. Maar we leggen het ook wel in de jenever, als jullie nou denken van oh nee, moet ik thee gaan drinken? En dan worden het druppels. En dan neem je gewoon 3 keer per dag 10 druppels. Een soort natuurlijk antidepressiva? Ja, het is een natuurlijk antidepressivum. Ja, dat klopt. Mooi. Klopt. En dan is er nog één ding. Die olie, dat is dus hele mooie rode olie. Speciaal een pijnstiller bij zenuwpijn. Dus voor mensen met aangezichtsneuralgie of gordelroos of ischias. Dat zijn allemaal van die hele nare zenuwdingen. Je kunt het niet zien, maar mensen vergaan van de pijn. En die olie is daar echt een pijnstiller bij. Dan neem je een prop watten met heet water, dat knijp je uit. Daar gaat een beetje olie op en dan dep je de pijnlijke plekken. Heel voorzichtig, want het is vaak ontzettend pijnlijk. Je kan eigenlijk niet zomaar iets opsmeren. En daar hebben mensen vaak echt baat bij. Ah, dit is ook mooi spul. Dankjewel, plantje. Kijk, als je Sint-Janskruid gaat plukken, trek je aan het bloemetje. En dan gaan ook altijd een paar knopjes mee. En dat hoort zo. En je kunt het beste ter plekke de bloemetjes en de knopjes in de olie leggen. Als je ze een halve dag bewaart, zijn ze al verdroogd en dan lukt het al niet meer. Dus je moet echt vers meteen in de olie. Je trekt dus gewoon zachtjes aan de plant totdat hij loslaat. En als hij niet loslaat, ja, dan laat je het zitten. En je probeert zo te plukken dat niemand kan zien dat jij daar geweest bent. Maar het mooie van Sint-Janskruid is, door het plukken gaat hij allemaal extra bloemen maken. Dus eigenlijk verleng je de bloeitijd enorm door elke dag wat van die bloemen te plukken. Morgen zit hij weer helemaal vol met nieuwe. Kijk, ik heb nu een aantal bloemetjes geplukt en nou ga ik de olijfolie bij gieten. En dan giet je gewoon de olie er rustig bij totdat de bloemetjes onder staan. Nou, het is bijna goed. Ik ga even kijken. Ja, zo is het mooi. Dus ze beginnen nu net een beetje te drijven. Misschien kan je dat zien. En dat is een teken dat er genoeg olie bij zit. En nu gaat deze olie
in de zon 6 weken lang tot hij helemaal vuurrood is. En als je denkt het wordt niet rood genoeg, doe je er gewoon nog wat bloemetjes bij. Dat mag altijd. Nou, het moet olijfolie zijn. En dan denk je misschien waarom. Maar olijfolie en Sint-Janskruid, die hebben een soort wisselwerking met elkaar. Die versterken elkaars werking. En stel je hebt vreselijke zenuwpijn en er is geen Sint-Janskruid, dan doet ook alleen olijfolie al een beetje dat werk. En die Sint-Janskruid die maakt het extra sterk. Nou, ik heb van alles opgestoken vanmiddag. Ik vond het heel leuk. Ik hoop dat jij ook iets hebt opgestoken en dat je het ook leuk vond om te kijken. En over 6 weken is de olie klaar. En dan komen we bij je terug. Dus dankjewel voor het kijken en graag tot de volgende keer.